Ja, natuurlijk, Fishy hier weer. En vandaag weer een Mappack map natuurlijk. Compound op hard, met hardpoint. In ieder geval hardpoint op compound is het natuurlijk. Ik ben echt stom verkouden. Heel erg irritant. Ja, ik neem dit nog vandaag op. Het is al een beetje warm aan het worden. Vergeet niet even de andere video's even terug te kijken. De andere Mappack map. Ze zijn echt heel slecht bekeken. Dat vind ik toch wel jammer. Anders ga ik het gewoon niet meer uploaden. Gewoon standaard. De Mappacks. Ja, want dat heeft toch een nut dan als niemand kijkt. Ja, toch? Nee, hoor. Ik denk dat jullie gewoon vergeten zijn. En de subbox verhaalde wel gisteren een beetje heel erg. Dus ja, als je toch even wilt terug kijken, dan natuurlijk een duimpje nog even. Graag. En natuurlijk ook voor deze video. En ik hoop dat jullie de livestream van gisteren hartstikke leuk vonden. Dan is het in ieder geval een beetje de bedoeling dat ik één keer per week ga streamen op donderdag. En ja, ik zal vertellen ondertussen dat ik zelf dit een van de ja, wat mindere mappen vind die er... zijn. En ja, dat is wel een beetje jammer. Hostiles have captured the hard point. Hard point contested. UAV ready. Yes. Oh, oh. Waar zit die? Oké, was hem kwijt. Ja, ik denk goed even die hardpoint ingaan, maar... Oh, dat kan niet, Chris. Zit niet binnen. Dit is een soort firing range-achtige geval. Het had ook firing range kunnen... Oeh, mazzel. Ja, ik pak hem op, maar het heeft weinig nut, hè, maar... Yes! Wel die kill gemaakt. Hardpoint is wel leuk trouwens op deze map, dat valt wel mee. Ik had hem al een keer eerder gespeeld, hardpoint. En hardpoint is van voordeel dat gewoon iedereen een beetje naar elkaar toe komt. Kut, Chris. Jumpte verkeerd. Dat is wel een beetje voordeel van hardpoint. Als je dit TDM speelt of Cape of Friends of zo, echt een hel. Ik vind het zelf persoonlijk de minste van de vier. De leukste vind ik zelf, Parlement. Parlement is gewoon een beetje een open map en daar hou ik wel van. Skyrise vind ik daarna wel leuk natuurlijk, maar het nadeel van Skyrise vind ik wel dus dat ze nu dus al bovenop gaan zitten. En ja, daar krijg ik altijd een beetje griep van, zeg maar. En dat heb ik al, dus ja, laat staan dat ik het nog erger krijg. Zeg maar. Ja toch? Oh, die gasten weten... al hoe je... Oké. UAV recon. Over the care package on standby. Our UAV is on. Ik ga niet altijd in die hardpoint zitten. Fuck it. Ik wil ook gewoon killen, weet je? Ik wil ook gewoon. Oei. Enemy bombing run overhead. Even bombing hoor. Even bombing hoor. Afwachten. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. Bombing care package coordinates. Oké. Oh, waar zeg, waar zit hij? Kan die bovenop hier? Meen je dit nou? Waar is hij? Oh hier. Ik dacht al, what the fuck, waar is hij? Even kijken hier. En een system hackje. Nou, dat was eigenlijk lekker. Hey, ik had plotters. Even kijken, dus ik had wel even top 4 aan het opnoemen. Ik weet niet of ik hem helemaal opgenoemd heb, maar in ieder geval, als eerste wil ik zeggen, op nummer 1 staat dus Parlement, 2 Skyrise, dan 3 Kremlin en 4 deze map compound. En ja, laat jezelf je eigen top 4 even achter, ook altijd leuk natuurlijk. Om met z'n 3 op je hardpoint, jongen. Dan is het echt lastig om aan te vallen. Ik heb ook geen... Eigenlijk moet je gewoon hoor ik weer hebben. Oh, Chris. Daar zat hij. Ja, bombing run. Kijk of ik weg ben. Nou, toch nog over me heen. Wat is de range van dat ding, man? Moet je kijken. Dat is toch al weg, maar... Doe toch even tegen. Kut, man. Ik ga naar achter elkaar dood.
Oh, wat een spawn point. Even kijken. Hier naar boven. 10, 8, 11. Oh, nou. 10, 9. Nou, ik heb wel echt pech, jongens. Zit hier niet meer? Nou. Ik wou zeggen. Eens kom je wel terug hoor. Dan durf je wel weer terug te komen. En dan denk je van hé, toch ga ik het duel aan. En we hebben. In ieder geval weer een killetje erbij. En ik sta 11, 12 jaar zelfs. Ik heb gewoon echt 6 keer op rij dood gegaan. What the fuck. Jongen. Hoe kan het? Oh, mijn team gaat 1, 4, 13, 9, 13, 6, 13. Kijk al, waar krijg ik om die shit allemaal vandaan? Ja, ook natuurlijk om 4, 5 keer zelf dood te gaan. Maar... Onder. Hostiles have captured the hard point. Ging zo goed, hè? Enemy care package incoming. Enemy UAV above. Hard point is ours. Okay. Yes. Hostiles have captured the hard point. Kutzooi! Enemy assault drone in the air. Jezus mensen, die assault drone. Een quad feed had hij zelfs voor mij trouwens. En eigenlijk spawn dood. What the fuck man? Kan deze game toch contested. Af en toe fucking irritant zijn. Hardpoint contested. En hoe lang duurt die? Oh my god. Ik hoor het ook niet als ze achter me zitten, hè? Nee, dankjewel team. Ga lekker weg. Jezus, mensen. Enemy UAV above. What the fuck? Niet dood, kom op. Oh, jongens, kom op, jongens. En al dikke min, al die gasten bij me. Hij gaat lekker, hij gaat zo lekker. Ja toch, gewoon min. En dat maakt ook niet uit op zich, want... Het gaat natuurlijk om... Lockdown. Ja. Even gewoon 7 keer op rij doodgaan, dat kan gewoon bij visie. Jezus mensen. Meteen dood. Hij is al dood. Nou, heel langzaam. Ga ik voor. Gewoon doel stellen. Gewoon proberen gelijk te komen. Hup. Oh. What the fuck. Auto 1 is zo kloten. Oh. Dat is echt zo kloten, auto 1. Wat? Weer een assault drone. Jongen. 36-4 heeft die jongen. Assault drone, ja, weer dood. God kan leren, even kijken. Waar dan nu weer? Waar word ik geraakt door? Iemand lijkt op. Wat? Oh my god! Even healen. Hier die assault drone komt natuurlijk weer op me af. Oké. Ah. Dat heb ik 18-23. Nou ja, dat gebeurt wel. Even kijken. Misschien dat jullie daar trouwens snappen waarom ik het zelf niet zo'n leuke map vind. Is gewoon door al die gebouwen en al die lagen, zeg maar. Maar ja. Oh shit. Yes, bullshit. It is. Hij zegt het zelf, hè? Hoor je? Wat? Ik ben echt door één kogel gedood, hè? En, Hardpoint identified. Nee, kan niet. Wat? Oh! Ho, hipfire! Voor de camo. Hostiles have captured
Kut, sorry. Meteen die warbird op me. Oh nee, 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 dat niet. Ja, tuurlijk. Kom op. Yes. Ka, fuck. En nou zijn ze gekwit, hè. Kijk. Dat bedoel ik nou, hè. Dat is altijd bij mij zo. Kwitten ze. Ja. Lekker potje. Yes, yes, yes. Maar ja, boeien. Oh. Ik doe het de final, hè. 22-26. Ah, het is niet zo heel goed. Maar ja, je ziet het. Mijn teammaatjes waren niet echt heel veel best. Je moet wel een beetje goede teammaatjes hebben. En daarnaast, ja, ik ga ook niet goed natuurlijk. Maar. En nu eindigen we 2 man. Oh yes. Maar dit is dus mijn minste map. Laat je top 4 even achter. Gewoon je 4 volgorde. En zeg even trouwens of je hem ook gekocht hebt. Dat is ook wel leuk om te weten. En nou dan. Ja, dat was het wel weer. Hè. Tot de volgende webpack. In ieder geval met dit. Hey jongens, dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. En bye bye.